Ja. Ik krijg geen antwoord. Maar goed. Hebben we ze gehad, de persoonlijke vragen? Of zegt u van, ik er brandt er nog één? Ja? Oké. Okay. Doe maar. Als ik aan u denk, dan denk ik aan een echt een beroepspoliticus. Iemand die zijn hele leven eigenlijk met politiek is bezig geweest. Vanaf jongs af aan, JOVD en alles wat daarop gevolgd is. Ik noemde al dat als ik aan de standpunten denk die u heeft geventileerd, dan zie ik een enorme ontwikkeling daarin, zullen we maar zeggen, op zijn meest positiefs gezegd. Dus eigenlijk heb ik het gevoel dat u heel erg met de wind van het moment meewaait. En dus iemand bent die primair geïnteresseerd is in uw hele leven om gewoon de manager te zijn. De politicus te zijn die aan het roer staat. Maar waar dat schip dan heen vaart, dat is eigenlijk niet zo heel erg belangrijk. Dus ik zie in u geen man met een missie, maar een man die graag politicus wil zijn. Okay. En nu de vraag? En de vraag is, wat zou u nou geworden zijn als u niet politicus had kunnen worden? Pianist. Maar ik had te weinig talent, dus ik heb het niet gedaan. En ik ben na mijn studie heb ik eerst 10 jaar in het bedrijfsleven gewerkt. Ik moet iets vertellen over mijn familieachtergrond. Ik kom van bescheiden afkomst. Mijn vader is iemand die me heeft bijgebracht dat er niemand boven je staat en niemand onder je staat. Je kijkt niet neer op de vuilnisman, je kijkt niet op naar de professor. En mijn moeder, ze leeft nog steeds, ze is inmiddels behoorlijk op leeftijd, heeft mij bijgebracht altijd naar de dag van morgen te kijken. Optimistisch te blijven en te blijven geloven in het goede in mensen. Toen ik premier werd van dit land, zaten wij in een van de grootste crisis van na de Tweede Wereldoorlog. Toen moesten wij onwaarschijnlijk moeilijke maatregelen nemen met het hele land. Daar zijn we gelukkig doorheen gevaren. We zijn erin geslaagd om uit de crisis te komen. Het land groeit weer. De werkloosheid is historisch laag. Het aantal banen is historisch hoog. Ik zou nog veel meer lastenverlichting willen. Nog veel meer geld om te investeren in politie en onderwijs. Maar we doen nu op dit moment heel veel omdat we met z'n allen door de crisis zijn gegaan. Om dat te doen, om met een kabinet, twee kabinetten, eerst met de PVV en het CDA, toen met de Partij van de Arbeid, dat voor elkaar te krijgen, is all about focus. Weten wat je wilt. Leiderschap. Puntje aan de horizon. Heeft niets te maken met meewaaien met winden. Heeft alles te maken met koers houden. En dat heb ik gedaan. Wij gaan door met